Welkom bij een nieuwe vlog. Mijn naam is Michael Minnebo. Ik zit hier naast, je weet wel, kaarten van Jan Jans en de Kinderen, want ik zit in het Stripmuseum in Groningen. Het Stripmuseum gaat sluiten na 15 jaar. De deuren werden geopend in april 2004. En 15 jaar lang kon je dus in Groningen naar het Nederlands Stripmuseum. Het enige stripmuseum in Nederland, ook al is er heel korte tijd wel een stripmuseum nog in Rotterdam geweest. Maar dat was van een zeer korte duur. Het Stripmuseum Groningen heeft eigenlijk een lange geschiedenis. In het begin was het samen met de zakenpartner Lee Bema werkten ze samen. En die stopten er na 10 jaar mee. En toen hebben de mensen van het Stripmuseum besloten om toch nog 5 jaar lang door te gaan. Met het maken van exposities en het openhouden van het museum. En het leuke is eigenlijk dat in die laatste 5 jaar er vanuit de stripwereld toch wel heel veel respect en liefde voor het Stripmuseum is ontstaan. Meer dan nog die jaren ervoor. En er waren ook heel veel leuke exposities die ik hier gezien heb. Een Sigmund-expositie, een expositie over het werk van Jan Kruijs, vond ik erg tof. Romane Molenaar heeft hier gehangen. Oh, en een expositie over Daan Jippers. Dat was ook erg leuk. Er is nu nog een expositie op het moment dat ik hier dus hier ben van schilderijen die stripmakers hebben gemaakt. Daar maak ik nog een aparte vlog over, die laat ik jullie ook zien. Want er zit echt heel veel mooi werk tussen. Nou ja, er zijn echt wel hele leuke dingen geweest hier. Wat ik grappig vind is dat ik in de loop der jaren me steeds meer betrokken heb gevoeld bij het Stripmuseum. Dat kwam in 2010 was ik lid van de jury van de Stripschapsprijs samen met Barbara Stok. Dat het jaar daarvoor de Stripschapsprijs gewonnen. Dat hebben we hier vergaderd in de Toonderzaal After Hours. Dus toen was ik voor het eerst in het museum After Hours. Ger Apeldoorn was toen nog de voorzitter van de jury. Dat was erg leuk. En later heb ik Romano Molenaar hier geïnterviewd toen er een expositie van zijn werk was. Dat was ook erg leuk om te doen. En in 2017 was er een museumnacht, dat alle musea in Groningen open waren, maar ook in het Stripmuseum. En toen mocht ik tot 2 keer aan toe die avond een lezing geven over Mijn Vriend Spider-Man, Superhelden, Geeks en Fancultuur. Het boek wat ik heb geschreven was ook een hele gaaf cosplayer, Spider-Man. En leuke mensen ontmoet die avond en leuke gesprekken gevoerd. Dus dat was heel leuk. Het was echt heel erg buzz in het Stripmuseum. Jan Willem Spakman van Wimpy Comics, die tekende portretten van mensen. Dim Julius en Frank, volgens mij ook van het Stripmuseum, gaven een cursus strip tekenen die avond. Er was gewoon echt heel veel te doen en heel veel levendigheid. Dat is denk ik mijn favoriete herinnering van het Stripmuseum, die avond. En wat zo gaaf is, sinds de zakenpartner Lee Bema dus opgestapt is, hebben die vrijwilligers van het Stripmuseum echt wel hun best gedaan om de boel open te houden en leuke exposities te maken. En de afgelopen 5 jaar was het echt wel een goede levendige plek. Nou komt er een soort van vervanging voor het Stripmuseum in Groningen. Weet jij dat al trouwens, dat er een vervanging komt? Ja, dat wist je nog niet. Ik ga even gezellig zo. Want ik vind het toch wel heel tof, deze kater. Even met de rode kater, wat een video. Anyway, er komt een soort vervanging van het Stripmuseum. Dat heet Storyworld, want er wordt een groot pand gebouwd in Groningen. Het Forum, er komen allerlei dingen in, onder andere ook de bibliotheek. En dat wordt in november 2019 geopend, is de bedoeling. En Storyworld, dat gaat zich focussen eigenlijk op verhaalwerelden in de breedste zin des woords. Dus games, comics, strips en animatie. En ik heb toevallig dit weekend, het ene laatste weekend van het Stripmuseum, was er een presentatie over. Het ziet er goed uit, maar het gaat een heel andere vibe krijgen dan het Stripmuseum, waar vooral in het begin heel veel focus lag op de klassieke strips. En later werden de exposities wel wat ruimer. Dus ja, dat gaat dus nu, gaan we missen, een Stripmuseum in Nederland. En dat is eigenlijk wel jammer, want wat je mist aan een Stripmuseum is, behalve dan dat mensen op een hele toegankelijke manier kennis kunnen maken met de Nederlandse strip en alle vormen die daar die strip heeft. En alle genres die we hier allemaal beschrijven, zeg maar. Want er zijn echt wel heel veel leuke strips in Nederland gemaakt van allerlei genres. Is
een verzamelplek. Een plek waar stripmakers en publiek samen kunnen komen om te genieten van het werk. En ook waar stripmakers zelf samen kunnen komen en met elkaar kunnen overleggen. En je hebt natuurlijk wel zoiets als een Comic-Con en stripbeurzen. En daar komen mensen ook wel samen. Maar ja, dat is maar een paar keer per jaar. En een stripmuseum was bijna elke dag open. Dus ik denk, ja, we moeten eigenlijk weer een clubhuis voor de strip moeten we hebben. Kijk, er komen natuurlijk wel stripmakers samen soms in bijvoorbeeld een stripwinkel Het Beeldverhaal. Bij boekpresentaties en ook wel in andere stripwinkels. Het Beeldverhaal had ook een soort openingsborrel dit jaar. Om het stripjaar weer te beginnen. Maar dat is toch sporadisch en af en toe. Dus ja, we moeten daar voorlopig mee doen. Het Beeldverhaal is ook een prima stripwinkel. Maar misschien moet dat maar een buurthuis worden van de Nederlandse strip. Er moet een soort buurthuis worden waar stripmakers elkaar kunnen ontmoeten en met elkaar kunnen praten. En andere mensen uit het vak, uitgevers en stripmakers. En mensen zoals ik, journalisten die over de strip schrijven. Dit vind ik wel cool. Ik zit nu achter de schermen bij het stripmuseum. En ik zie een oude cardboard van de X-Men zie ik hier staan. Waar kennelijk ook ooit aandacht aan besteed is. Storm en Cyclops en Jubilee. Hoe cool is dat? Ja, dat vind ik, dat zijn mooie dingen. Ik was dus in het laatste weekend van februari in Groningen bij het stripmuseum. Om even de je weet wel kaarten te ontmoeten. Maar ook om een beetje afscheid te nemen van het museum. En er was een bijeenkomst waar ik uitgenodigd voor was. Waar mensen spraken. En wat ik merkte is dat het toch wel een emotionele bedoeling is voor de mensen die hier werken. Dat snap ik, want mensen verliezen gewoon hun werk, hun baan. En er is ook gewoon met heel veel liefde en zorg ja, gewerkt aan het stripmuseum. En dat is gewoon ja, jammer dat ze dat moeten opgeven. Dus dat was interessant en dat raakte me wel. Dat is wel, was wel een bijzondere dag daardoor. Nou ja, goed. Dat waren een beetje mijn gedachtes bij het sluiten van het stripmuseum. Wat na 15 jaar dus toch gaat sluiten. En wat ik eigenlijk wilde meegeven is dat ik dus wel in de afgelopen jaren toch een persoonlijke band met deze organisatie heb opgebouwd en met het stripmuseum. En dat ga ik wel missen. En het is toch belangrijk dat we daar dan even aandacht aan besteden. Dankjewel voor het kijken naar deze vlog. Ik zou zeggen, op naar de volgende.